De man in jacket en de vrouw in de pronk. Zo zijn de volksdoensers net een soort sjen. Maar daarna moeten ze verstroepen voor het optreden. Dit keer net in Fries kostuum, maar in gewone werkkleding uit het verliezen. Sjoch, die skene baan, dat wegend wit en blauw, die rode pompenbladen, dat oude beeld van trouw. Frieske Trouw van Ime Schuitmaker waard voor het eerst opvierd in Njontje bij het Ieperlofmuseum in Arnhem. Na de Eerste Wereldoorlog gingen er uit alle provincies mensen heen om trouw te bewijzen aan het regeer. Daarna is het jongspul geregeld opvierd, liekes hier in Dokkum. Nou, we hebben veel te maken om het feit dat wij nu nog weten hoe het moet, maar de nooitje weet net meer hoe het moet aansten. En we laten anders zien hoe men met de vlegel ontvlegelen wie, hoe men nog de keimolk en dat soort dingen. De Ljoute Scotsploeg had nog vastgesteld om in 2009 op een nij alle provincies naar Arnhem komen te litten. Het Iepenlofmuseum had al weten litten dat ze dat een aardig idee vinden. Het is een stukje goud wat je in handen hebben nog. Om de jeugd nog zien te leren en ook voor de vakopleiding, voor de agrarische kant, om dat maar zien te leren hoe het vroeger was.